Je kijkt naar het Weerjournaal van Weerplaza. We hebben veel bewolking boven Nederland en uit die bewolking valt van tijd tot tijd regen of motregen. Het hoort bij een lager drukgebiedje wat langzamer gaat wegtrekken. Dat betekent dat het vanavond droog wordt en vannacht van tijd tot tijd opklaart. Het koelt af tot vlakbij het vriespunt. Morgen een dag met zonnige periode, rustige dag ook, maar donderdag zien we de bewolking toenemen en trekt van het zuiden uit weer een gebied met regen over ons land. Zover is het nog niet, eerst de avond en nacht met vannacht temperaturen vlak bij het vriespunt, als gezegd. Kans op een mistbank en ook hier en daar kan het glad worden omdat het vlak bij de grond wel net aan kan vriezen. Allemaal niet op uitgebreide schaal, maar het verkeer kan daar morgenochtend dus wel even last van hebben. Dan gaan we naar morgen met zonnige perioden en een temperatuur die oploopt naar 8 tot 12 graden. In eerste instantie weinig wind, maar geleidelijk aan neemt de wind wel toe, wordt matig in de middag, kracht 3 tot 4. De temperatuur verandert donderdag nog niet zo heel erg, ook dan komen we aan 10 graden of net iets meer. Maar in de ochtend is het al snel bewolkt in het zuidwesten. En aan het eind van de ochtend gaat het dan van het zuidwesten uit ook wat regen. Het noordoosten houdt het nog droog. Vrijdag op meer plaatsen kans op wat neerslag. En als in de loop van de middag en avond het kwik omlaag gaat, neemt de kans op lichte sneeuwval of natte sneeuwval ook toe. Misschien dat er zelfs hier en daar een sneeuwdekje kan ontstaan. Zeker ook zaterdagochtend als er nog sneeuw valt in het midden en zuiden van het land. Straffe oostenwind steekt de kop op, voert koude lucht aan. De temperatuur gaat maar net boven het vriespunt uitkomen. En in de nacht vriest het zelfs licht. Misschien zelfs dat we naar matige vorst gaan in de nacht naar zondag. En ook maandag, dinsdag hebben we in de nacht temperaturen onder nul. We zien na het weekend voorzichtig de temperatuur wel weer wat oplopen. Ik ben Marco Verhoef van Weerplaza.nl.